Velen denken omdat de kerk komen, dan lijkt het geestelijk. 21 dagen vast zoals Daniel, denk je dat je echt van God bent. Alléluia. Amen. Tout ce que vous pouvez savoir. Alles wat je kan weten, Mais je peux te dire une chose. maar ik ga je één ding vertellen. Nous essayons Wij proberen de craindre Dieu. God te vrezen. La crainte de Dieu, c'est même dans le niveau de pensée. Gods vrees is zelfs in je gedachten. Le fait qu'Arolingo canisse la moutumape. Alleen het feit dat je slecht over iemand denkt. De Bijbel wil niet dat wij slecht over anderen gaan denken. Jij wil over iemand roepen. Je weet dat de Bijbel dat Psalmen zegt. Blij is degene die niet wandelt volgens de slechteriken. De Bijbel zegt dat hij blij is. C'est ça la crainte de l'Éternel. Dat is de vrees. Jij wil over iemand roddelen, je krijgt de kennis. Je ne peux pas le faire. Je kan het niet doen. Jij wil slecht. Je zegt nee. Je ne peux pas le faire. Ik mag het niet doen. Jij wil spelen. Je zegt nee. Il n'y a pas les gens ici. Er zijn geen mensen. Mais il y a un Dieu qui me voit. Maar er is wel een God die mij ziet. Amen. Alléluia. Amen. God, hij ziet ons. On craint Dieu là où il n'y a pas quelqu'un. Wij vrezen God waar hij ziet van hier kan ik echt alles doen. Nee, op die plek zeg je van nee, ik ga het niet doen. Wij vrezen God niet in de kerk. Oh, die pastor zal zien dat ik echt God aan het aanbieden ben. Nee. Alléluia. Amen. Dieu dit. God zegt. L'esprit de fidélité. De geest des trouwheid. L'esprit de fidélité. De geest des trouwheid. Pendant que tu as les chandeliers. Terwijl je de kandelaar. Pendant que tu as la lampe. Terwijl je het lamp hebt. Et le bien te aux moutons ali fidèle. Dat wil zeggen je bent iemand die trouw is. La Bible dit. De Bijbel zegt. Si vous êtes fidèle. Als je trouw bent. Dans les moindres choses. In de kleinere dingen. Dieu te rendra fidèle. God zal je grotere. God zal je trouwen maken in de grotere dingen. Mais qu'est-ce qui arrive? Maar wat gebeurt er? Jullie zijn alleen maar jullie gaan nou met elkaar. Jullie zijn alleen maar verloofd. Jij gaat al je dingen doen. Quelle infidélité! Wat een ontrouwheid. En wanneer jullie gaan trouwen, il y a des choses que je peux le dire, mais je ne peux pas te dire maintenant. Er zijn dingen die ik kan zeggen, maar ik kan het ook niet zeggen. Het kan je oren kapot maken. Alléluia. Amen. Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? C'est Dieu qui nous connaît. Maar God is degene die ons kent. Ben je ooit met een vrouw getrouwd? Traditionele en toch wachten tot het huwelijk. Natunio. Ozo sa mariage coutumier ose latina benediction nuptiale. Heb je ooit een traditionele gâteau na butu. Gâteau anniversaire yo ibi amo déjà na butu, ole batu baya boli ensemble, jour à fête. Of ga je de taart alvast eten voordat de anderen komen? Alléluia. C'est ça que moi je demande aux fiancés. Dat is wat ik vraag aan de verloofden. Si vous êtes fiancés, als jullie verloofd zijn, je pose toujours la question. Vraag altijd si tu as ton anniversaire demain, als je morgen jarig bent, et tu as acheté un gâteau d'anniversaire, en je hebt een taart gekocht voor de verjaardag. Est-ce que toi-même tu peux te réveiller la nuit pour aller voler ça? Kan je 's nachts wakker worden en dat gaan stelen? Tu peux voler ça? Kan je dat stelen? Pourquoi? Waarom? Parce que c'est pour toi. Het is toch voor jou. C'est pour l'anniversaire. Het is voor je eigen verjaardag. Et c'est quoi encore? Il faut attendre les jours. Il faut attendre les jours. En ook, je moet wachten. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Il y a des gens. Er zijn mensen. Motema duku duku. In een hart die klopt. Gâteau déjà lobby est à pemben. Morgen is een verjaardag. Il y a déjà la boutoise à la mugadiye moko. Die al wakker geworden. Kia. Ah, mutazo mona ngati. Niemand ziet mij. Mais dat gâteau na yo. Maar het is je eigen taart. Batumsu ba komona ngolobi ke mo musuni mo ba kwelo ngelo ngwaki. Anderen kunnen het morgen
Même s'ils ne voient pas, mais Dieu voit. Ook al ziet ze niet, maar God ziet het. Alléluia. Est-ce que les fiancés peuvent acclamer le Seigneur? L'esprit de fidélité. On a fidèle dans l'engagement. Je bent trouw in je overtuiging. Je bent getrouw, maar je doet alles voor niet. Je bent een man van iedereen. Je bent een vrouw van Tu iedereen. n'es pas l'homme de tout le Je monde. bent niet een man van Tu n'es pas iedereen. la femme de tout le Je bent niet monde. een vrouw van Il y a iedereen. quelqu'un que Dieu a réservé Er is pour toi. iemand die God voor jou heeft klaargemaakt. Voorbereid. Je ne peux pas citer tout ce que moi j'ai fait ici. Ik kan niet alles zeggen wat ik doe. Mais sans ma émission, attends, moi, Moukia Bobangi, na yoka, ma moutou a tellement le bosso. Maar als God jou laat zien, degene die voor je staat, wat zijn vrees is voor God. Dans des missions, nous voyons des choses. In de missie zien wij dingen. J'ai dit un jour à une femme, ma femme le sait. Ik zei één keer tegen een vrouw. J'ai dit avant de sortir avec toi, Ik zei voordat ik met je tu dois être uitga, plus belle 10 fois que ma femme. moest je 10 maal mooier dan mijn vrouw Tu zijn. m'as injurié? Hij zegt, je hebt J'ai dit non, mij je ne t'injurie uitgelachen. pas. Ik zei, ik lach je niet uit. Parce qu'elle est la plus belle des plus belles. Beledig je niet, want zij Mais is de toi, tu dois mooiste. être 10 fois plus Maar que jij ma moet femme. 10 maal mooier dan mijn vrouw. Je te dis, c'est ça la réponse que j'ai donnée. Dat is het antwoord die ik gegeven heb. Alléluia. Amen. Toi, tu n'es pas fidèle. Jij bent niet trouw. Tu n'es même pas fidèle à l'église. Jij bent zelfs niet trouw met de Aujourd'hui, tu kerk. es là. Vandaag ben je Demain, tu er. es de l'autre côté. Morgen ergens Après, demain, anders. tu es là-bas. Overmorgen ben je Je ne ergens sais même anders. pas. Ik weet niet wie Mutu het is. nini na musala. Wie? Lelo azala contrat Wie awa. werkt hier? En wie Lelo doet asali het zo? awa. Vandaag Loda werkt ke na hij société hier. mususu. Morgen gaat hij ergens anders Loda werken. ke na maluku. Overmorgen gaat hij weer ergens Ye anders azala ba werken. contrat partout. Die heeft overal contracten. Wie? Ame kozala na contrat soki ya nol iyo. Mutu moko abengaka ye lelo nyonso nayebi te. Behalve als je freelancer bent. Tu n'es pas fidèle. Je bent niet trouw. Tu n'es pas fidèle. Je bent niet trouw. Lelo monani. Vandaag ben Lobi je er. kuna so likambo monani te. Morgen als je probleem is, je komt. Aujourd'hui, si tu es malade, Vandaag als je tu ziek viens bent, chez Dieu. je komt naar God. Demain, si c'est en bonne En als bonne alles santé, goed gaat, va fête là, va fête. feesten, Mais party. tu vas En prophète. ze zei tegen de Nicolas, le profeet. prophète, aux hommes, on en a été. Vandaag Ton profeet is ziek anniversaire mee. est belé. Heel veel verjaardagen. Alléluia. Fidélité dans les awapi. Waar is je trouwheid? Oh, money, tellement tout dans ma fête. We hebben zoveel Et puis, la feesten famille, son in monalité. de familie. Als je Conflit et quoi, à niveau famille. conflicten zullen Parce komen. que soki famille ozobanga conflit Als je vreest bongo yo na nzambe sikobanga conflit na en nzambe met te God, vrees je oleki dan geen famille na yo. conflicten met God die meer is dan je Acclame le familie. Seigneur d'abord. Alléluia. Tu n'es pas fidèle avec tes Je engagements. bent niet trouw met je Osi overtuiging. ve Je doet aan liboso ya bato mpe liboso ya nzambe. voor God en voor Me ntango mensen. okobima awa Wanneer je weggaat, tu obosani dan yango. vergeet je alles. Quelle infidélité. Wat een ontrouwheid. Dieu ne peut pas te faire fidèle dans des grandes choses. God kan jou, Soki ya mike kan jou, mike nano bando respecte hij te. kan je geen grotere dingen geven als je de Tu n'es pas kleine niet fidèle avec tes enfants. Je bent niet trouw met je kinderen. Même avec tes enfants. Zelfs met je kinderen. Leur donner le temps. Hun de tijd Ko geven. umela na bango. De tijd Ko geven. communiquer bango makambo malamu. Spreken met je Ça veut kinderen. dire dans ta tête. En we zeggen in je hoofd. Oza même na pensée à fidélité te. Je hebt geen gedachte over trouwheid. banga nzambe. Als je vraagt, oh ik Nga vrees ekobo God. kuna sala te. Oh ik ga niet, ik doe niet aan hoererij. Ata so osali ekobo te. Ook al doe je geen hoererij. Mais engagement na yo. Maar je beloftes, Mais c'est un péché. dat is ook een zonde. Bato bamonaka grand péché eza kaka ekobo. Mensen zien Nga en tout cas pasteur de nayebi grote makambo wana te. zonde. Ze zeggen de hoererij als de grote zonde. Yebi te ke kotonga eza lisumu ndenge mona Weet jij ekobo. niet dat roddelen ook hetzelfde Mais ma zonde is? conséquence nde eza différente. Maar de consequenties zijn verschillend. Parce que ozo détruit corps na yo. Omdat je je Mais lichaam tout aan het péché verwoesten bent. yebaka eza ndenge moko. Alle zonden zijn hetzelfde. La fidélité dans des petites De choses. trouwheid in de kleine La dingen. fidélité dans les De engagements. trouwheid in de Pendant beloftes. que tu as cet esprit-là, Zolang je dat geest hebt. la fidélité c'est la confiance. De trouwheid is het
Iemand die constant is in zijn iemand die niet altijd verandert. Van mening verandert. Als u vandaag zegt, oh God was met ons. En als niemand in tongues praat, dan zeggen ze, oh, ik heb het gevoel dat God vandaag niet aanwezig was. Mensen moeten bewegen, vallen, om te weten dat God aanwezig is. Halleluja. Amen. De Bijbel zegt, si vous êtes infidèle, als jullie ontrouw zijn, mais lui il demeure fidèle. maar hij blijft trouw. La fidélité c'est l'attribut de Dieu. De trouwheid Dieu est fidèle is iets van God. dans sa parole. God is trouw. Dieu est fidèle God is dans trouw. ses promesses. Zijn beloften. Dieu est fidèle God is trouw. dans sa prophétie. Zijn profetie. Dieu est fidèle. God is trouw. Et Jésus-Christ, Jezus Christus, il est appelé le témoin fidèle. Hij wordt de trouwe getuige. Témoin fidèle. De trouwe getuige. Vandaag hebben wij valse getuigen. Heb je gezien? Zoals hij geloof kwam, ik wist dat hij iets van plan was. Vous savez que dans le Nouveau Testament, Weet je dat in het Nieuwe Testament, pour être un témoin, om een getuige te zijn, il faut vivre action. Amen. Et puis il faut ça l'expérience. Il y a Elokwana. je moet een actie. C'est ça, le christianisme. Mais aujourd'hui, nous avons beaucoup de faux témoins. Maar vandaag hebben we heel veel valse getuigen. Des faux témoins. Tu as vu? Valse getuigen heb je Oh, gezien. j'ai vu. Oh, ik heb gezien. J'ai entendu. Ik heb het gehoord. Tu étais là? Was je daar? Est-ce que tu étais là? Was je erbij? Est-ce que tu as vu? Heb je werkelijk gezien? Heb je echt gezien? Avant que nous cause la moutoumaka. Voordat je over iemand gaat praten. Voilà pourquoi il y a beaucoup qui meurent. Daarom zijn velen die Parce doodgaan. qu'ils ne savent pas. Omdat ze niet Iemand weten. anders die Maar jij de zonde in en ga je dood voor niks. Est-ce que tu es fidèle? Ben jij trouw? Jésus, il est le témoin fidèle. Jezus is de La fidélité de Dieu. getuige, de trouwheid van God. Même pendant que nous sommes dans des problèmes, Zelfs wanneer wij in de problemen Zamba la zitten. fidèle. God is Même trouw. pendant que tu passes des moments difficiles, Zelfs Zamba wanneer la wij door fidèle. moeilijkheden Na heen makambo gaan. a prometa et God pas na is yo. trouw in alles wat Zamba hij al chanjaka beloofd heeft. chanjaka te. God verandert niet. Les lonzam alobi. God zegt vandaag. On est ensemble, mais En dan mogen, oh, ik denk niet dat God het gezegd on heeft. dirait ezalaki kaka makanisi Ik denk dat nanga. het alleen maar mijn gedachten waren. Comprendre. Begrijp. Alléluia. Amen. Et dernier esprit, En de laatste geest c'est l'esprit de droiture ou l'esprit de droit. is de geest van Alléluia. recht. C'est ça. Les 7 esprits de Dieu. De 7 geesten van God. Ozambazolo dans l'Apocalypse 2. Dat God spreekt in Openbaring 2. C'est ça les 7 esprits. Dat zijn de 7 geesten. Maintenant, quand tu ne te répands pas, Maar Dieu jij retire verkeerd, als je les niet verkeert, chandeliers. God zal de kandelaar weggaan. Soka retirer chandelier. Als hij dat doet, Soka retirer mwinda. als hij dat gedaan heeft, bakobengo nani? dan zullen ze jou Mutu ya? duisternis. Baoka loba na lingala. Soki mine kufi. Als het donker is nu, Frère Cédric, tu peux nous aider? Obo maintenant minda s'il te plaît. broeder Cedric even een licht aan. Regardez un peu. Qu'est-ce qui arrive? Wat gebeurt er? Qu'est-ce qui arrive? Wat gebeurt er? Molini non? Het wordt C'est donker. l'obscurité. Het is de Maintenant, quand duisternis. Dieu dit, En je wanneer vais God retirer zegt, la lampe, ik zal de lamp le weghalen, chandelier de kandelaar de la place, van de plek. ça veut dire que ta vie devient obscure. Dat wil zeggen, je leven Tu peux wordt allumer s'il te donker. plaît. Bomo inayo ekomi ya molili. Jouw leven wordt donker. Ça veut dire que Satan a été remplacé. Dat wil zeggen, Satan is komen Voilà pourquoi verplaatsen. dès le début, Is quand gekomen. Dieu a créé le Dus ciel vanaf et la het begin, terre, wanneer God de hemel en de aarde geschapen la had, Bible dit que la terre était informe et vide. de wereld was zonder vorm en Et leeg. les ténèbres étaient à la surface de l'abîme. En de duisternis was boven. Et Dieu dit,
moet weten, het licht, de duisternis was als eerste gekomen. Maar God wil niet dat de duisternis zou verblijven. Dus God zei, laat het licht komen en het licht kwam. Et après, qu'est-ce que Dieu a fait? En wat heeft God daarna Il gedaan? sépara la lumière et Les ténèbres. Hij scheidde het licht en de ne peut pas duisternis. collaborer avec Dat wil zeggen, la het licht en lumière. de duisternis kunnen niet samenwerken. Mais yo so otali bato botambola na Maar bango. als je kijkt naar de mensen met wie je wandelt, ze zijn allemaal duister. Nous mourons ensemble, We zullen doodgaan. nous dansons ensemble. We zullen samen Nous mourons ensemble, dansen. nous dansons We ensemble. zullen samen doodgaan. Donc soka batali bato obotambola na Wanneer batali ze kijken naar de mensen met wie je wandelt, dan begrijpen ze wie je bent. So batali ka bizaleli. Als je kijkt naar de Les houding, caractères, les comportements, aan het karakter, on peut détecter seulement ce que la personne est dan kunnen ze à partir de ce achterkomen qu'elle fait. wie degene is door zijn gedrag. Et qu'est-ce qui va arriver En wat zal er gebeuren? quand les ténèbres arrivent? Wanneer de duisternis komt, Le diable va remplacer de duivel zal les sept esprits de Dieu de 7 geesten avec van ces God, sept esprits. in plaats daarvan zal hij zijn 7 geesten brengen. Oyebi yango? Weet je dat? Vous connaissez ça? Weet jullie dat? Alléluia. Est-ce que vous savez que le diable Weet jullie dat de peut duivel remplacer cela? al die geesten kan vervangen? Prophète, est-ce que vous pouvez nous aider à lire s'il vous plaît les proverbes pour qu'on sache les sept esprits que le diable De remplace? 7 geesten die de duivel vervangt. Het boek van Spreuken. Quand Dieu retire la lampe, Proverbe 6, verset 16. Spreuken 6, vers 16. les proverbes chapitre 6, Verset 16. verset 16. Regardez Spreuken les hoofdstuk esprits 6, vers 16. qui vont remplacer maintenant les sept esprits de Dieu. L'Éternel est ces 6 choses. Et Nzambe abangaka. Deze Comprenez, hein? 6 dingen haat. Nzambe aibangaka to ainaka. Dus, Oui, God prophète. haat deze 6. et il y en a 7 qui sont en abomination. Il y en a 7. Ja, 7 zijn hem in hartgrondige gruwel. Et les yeux hautains, Hoogmoedige ogen, la langue fausse een valse tong, et le main qui verse le sang innocent. handen die onschuldige bloed vergieten. Cœur qui machine des projets d'iniquité. Een hart dat heilloze plannen smeet. Les pieds qui se hâtent de courir au mal. Voeten die zich haasten om naar het kwade te snellen. Les faux témoins qui profèrent des mensonges. Wie leugens uitblaast als een vals getuige. Et celui qui sème des querelles entre des frères. En wie Amen. twist, stookt tussen broeders. Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? Kan je applaudisseren voor de Heer? Bien-aimé, Geliefde, Dieu a déjà prêché. God heeft al gepredikt. Le problème, c'est quoi? Het probleem Quand is, nous arrivons à la maison, wanneer wij thuis nous avons komen, beaucoup de temps de distraction. wij hebben heel Voilà veel pourquoi l'église de afdwaling. Dieu a des problèmes. Daarom heeft de gemeente heel veel problemen. Allez méditer ça, s'il vous plaît. Ga dat mediteren, ga dat lezen thuis. Quand Dieu retire les chandeliers, Wanneer God de kandelaar weghaalt, au comme in ténèbres, je hebt nu de le premier duisternis. esprit qui viendra sur toi, De eerste die in jou zou komen, c'est les yeux hautains. zijn de Orgueilleux. hoogmoedige ogen. Et là, quand tout ngai, Alles ik. moi, Bij alles zeg ik ik. ngai, yo oleki batu nyonso. Jij bent meer dan anderen. Yo oyebi bakoleka batu Jij nyonso. bent alles aan de Yo anderen. otombo makoleka batu nyonso. Jij bent meer Yo opgeheven dan ndoza de anderen. kitoko koleka batu Jij bent nyonso. mooier dan Yo anderen. ndo tosambelaka koleka batu Jij nyonso. bent meer dan Yo ndo anderen. teyaka koleka batu Jij nyonso. spreekt beter dan Yonde, anderen. yonde, yonde, Oh, yonde. jij. Les yeux hautains. De ogen La moedig. Bible dit Dieu résiste aux De orgueilleux. Bijbel zegt, God weerstaat de hoogmoedig. Soko moni lolendo na kati na yo. Als je ziet dat hoogmoedig bent Comprendre que geworden, oza na démon ya orgueil. begrijp dat je een demon van Ozo hoogmoedig bent. mérité délivrance. Jij verdient Quand Dieu, bevrijd te worden. quand Dieu n'est plus avec toi, Wanneer God niet meer met c'est jou is, l'orgueil qui va prendre la place. het is de hoogmoedig die
Je ne peux pas me mêler dans ces choses-là. Ik kan me er niet mee bemoeien. Oh, ik. Hautain. C'est un esprit. Het is een geest. C'est lui qui est de Dieu. Iemand die van God On is. peut le piétiner. Je kan C'est lui qui est de Dieu. Iemand die van God is. On peut l'envoyer. Je kan hem On peut sturen. tout dire. Je kan alles tegen de geest zeggen. Azana komi kitisa. Maar die onderdanig zich. Parce que l'humilité précède la gloire. Omdat de nederigheid komt. Celui qu'on a ôté les chandeliers. Iemand die Deuxième heeft. esprit. De tweede geest. La langue menteuse. Een valse tong. La langue menteuse. Een valse tong. Lokutana munoko na yo efanda. Leugen bevinden zich in je mond. Et l'esprit de mensonge, c'est l'esprit de crapaud. Soko yebite. En de geest van leugen is de geest van. Soko yebite spirituellement esprit à mensonge. De geest van leugen esprit à crapaud. wordt de geest van kieken. Oui, na kenda ikutu na bakisa ikutu koleka ne place otinda kinga. Ik ben gegaan, ik heb nog meer gedaan. Ben nog verder gegaan dan de plek waar je me gestuurd hebt. Waar ben je moeder? Zoals je kutu na liso vimbi. Na soko bakuta tako bougete. Menza mazomo nozoli ano makaya. Net de pastor van mijn benen doen pijn en mijn ogen doen pijn. Maar God ziet dat jij kabeljauw aan het eten bent. Amen. Combien de personnes ont zéli sa mission dans le bureau? Parce que dim nanga dimanche, prophète, na bossa la kamera, na kati ya etui. Veel mensen die donc na bimi boye, na bossa na mo na douche. Mijn tiende brengt Soko tuni, okotaki na douche. Te, ezaki su na douche te. Et d'ailleurs pas voisin en année. Dus het was in de douche. En dan zei hij, was in de douche? Nee, het was met mijn buurman. Lisez Proverbe 22. Lees Spreuken 22. La Bible dit. De Bijbel zegt. Dehors. Buiten. Les chiens. De hond. Les impudiques. De hoererij. Dehors. Buiten. Ceux qui professent des mensonges. Mensen die et qui aiment les mensonges. En mensen die van leugens le diable c'est le père des mensonges. De duivel is een vader des Quand leugens. tu vois les mensonges venir en toi. Wanneer leugens in jou zien. Le kuta et ton te veel licht. Dan moet je weten, het is de duivel die je leven leidt. Halleluja. Amen. Ngai hela nga problème. Nakosa. Nazomona déjà bakaninga. Bij mij is een probleem met liggen. Dan denk ik van ik ben iemand die de Heilige Geest heeft is moeilijk. Je vous dis la vérité. Iemand de Heilige Geest heeft is moeilijk om te liggen. Want